Ga, van de man! Wat is dat? Wat is dat? Ik kom er niet doorheen daar. Ik denk jullie komen daar niet door. Stem! Stem, ga naar de bal toe! Passen, Justin! Passen! Pas die bal! Nog een keer, Ryan! Nog een keer! Passen, Justin! Passen! Stem! Volgens mij is het bij ons ook altijd niet. Ja, we zijn heel even. Mooi. Ga maar Job! Ga maar Job! Ga maar! Ja, kom, dit wordt hem! Kom nou! Kom! En voor! Yes! Terug Job! Terug! Brian, denk aan je hart! Kom op, Joët! Goed gedaan! Ja! Joët!